Hey, goedemorgen. Middag allemaal. Leuk dat je deze vlog hebt geklikt. Ik ben Lucinda en het is een nieuwe dag. Ik dacht dat mijn laptop geüpdate was vanmorgen. Hij is nog steeds bezig, maar hij gaat wel sneller. Dus komt allemaal goed. Ik ben net wakker geworden. Ik zeg middag, want het is gewoon volgens mij. Ja, het is 1 uur, want ik had om 1 uur afgesproken bijna. Dus het is bijna 1 uur. Ik dacht, ik zet even mijn ramen open. Komen er alleen maar vrachtwagens voor mijn neus voorbij rijden? Oké, is goed. Ik heb zo'n meeting met een klasgenoot voor een van mijn projecten. Die willen we eigenlijk vandaag afronden en als het kan ook inleveren. En vervolgens. Zo, daar kom ik lekker noordelijk uit. Vervolgens moet ik even de laatste dingen en de laatste hand leggen aan mijn tweede project. En mijn derde project, mijn verslag waar ik de afgelopen dagen mee bezig ben geweest, wordt nagekeken door een klasgenoot van mij. Dus daar moet ik heel even op wachten, die alles heeft opgestuurd en doorgestuurd. En dan kan ik dat aanpassen. Dat komt allemaal goed. En die klasgenoot is Jorien, dus dan weet ik sowieso dat het goed komt. Daarbij hoor ik net van de hele klas dat stage vinden nog steeds een ramp is. Niet alleen bij mij, bij de hele klas. Dus, ja, lekker mooi. Ik ben weer de hele dag bezig geweest met school. En dat lijkt wel gewoon een loop. Maar het is ondertussen ook weer donker. Ik heb video's geëdit. Ik heb bestanden overgezet. Mijn laptop doet het weer. Hij heeft er nu een beetje moeite mee om alle bestanden over te zetten. Maar dat had ik wel ergens verwacht. Maar ik kan weer vooruit, dus dat scheelt. Ik heb net horen gekregen dat mijn tentamens gewoon doorgaan. Ja, mijn tentamens gaan gewoon door. Dus dat is het hele leuke. Ik heb nog steeds geen stage, maar dat komt voor later. Ik ben nu nog heel even bezig met alles te fixen en alles over te zetten. En hopelijk is het bij vanavond gelukt. Ik ben er bang voor, maar we gaan ervoor. We zijn weer een paar uur verder, maar ik heb net gegeten. Ik heb heel even een ijsje gepakt om zo te eten. En ik heb heel even drinken gepakt. Ik heb vanmiddag een pakketje binnengekregen. En dat is namelijk een nieuwe harde schijf. Mijn oude harde schijf heeft er moeite mee. Zacht uitgedrukt. Hij is nog geen half jaar oud, want ik zette daar altijd mijn vlogbestanden op. Hij is nog geen half jaar oud. En elke keer als hij in mijn laptop zit, zorgt hij er gewoon voor dat mijn laptop sloom is. Nu denk ik dat, en nu denkt de vriend waar ik gisteren ook was, dat het aan de harde schijf ligt. Want verder op mijn laptop is alles oké en prima en helemaal in orde. Ik heb gisteravond een nieuwe harde schijf besteld. Die is vandaag binnengekomen, dus dat is top. Ik heb meteen even de dubbele aan geheugen gekocht. Dit zodat ik mijn vroegbestanden kan overzetten naar mijn nieuwe harde schijf. Mijn oude kan terugsturen met het bewijs van aankoop. Met de hoop dat ze of hem gaan fixen of een nieuwe toesturen. Dat is de vraag. Ik ben bezig geweest met dus bestanden overzetten. Nu ben ik dus bezig met al mijn vlogs die geëdit zijn over te zetten. Van mijn ene harde schijf naar mijn andere harde schijf. Hij geeft aan ongeveer een uur. Hij gaf net aan ongeveer 9 uur. Dus. Maar hij gaf net ook aan bij andere bestanden die ik van tevoren heb overgezet. Dat dat 3 uur duurde of 6 uur duurde. En dat heeft uiteindelijk ook 1,5 uur geduurd. Dus dat valt wel mee. Ik hou me ondertussen gewoon bezig, dus het komt allemaal goed. Hij heeft nu al 100 bestanden overgezet binnen 2 minuten. Dus moet wel goed komen. En alles overgezet is, ga ik door met editen. Ik heb mijn video's in ieder geval vooruitgewerkt. Alle video's van morgen, die morgen online moeten staan, ingepland. En zo wil ik gewoon door blijven gaan. Want dan weet ik in ieder geval dat ik genoeg tijd heb om video's te blijven editen. Dus ik heb nu al. Het is nu de 13e. Dat betekent dat ik alle video's, de 3 video's van 14e al heb geëdit. En dat ik vandaag bezig ga met de video's van de 15e. Zodat ik zeker weet dat dus alles doorloopt. Dat ik straks weer bij je ben. Want ik zie het wel weer gebeuren in de tentamenweek. Oh ja, was ik toch vergeten om dat even te doen. Ik zie het helemaal voor me. Dus, en stel er komt een dag. Net zoals
weet ik veel dat ik op een zondag moet werken of wat dan ook. En ik heb geen tijd om te editen of niet voldoende tijd om te editen. Of er komt iets tussen of wat dan ook. Spoedgeval, weet ik het. Dan heb ik altijd gewoon nog backup, een backup dag, zeg maar, om nog dingen te doen. En dat vind ik nu wel even fijn, nu ik vooruit moet werken. Dus ik ga heel even wachten totdat hij alle bestanden heeft overgezet. Hij is nu op 2%. En hij doet ongeveer 60 MB per seconde. Dus gaat goed. Met een beetje ups en downs, maar ja. Dus we gaan erdoor. Ik weet niet waarom ik elke keer dus zeg. Ik zeg heel vaak dus tegenwoordig. Het spijt me. Ik ga nu heel even, ook trouwens, ik moet daar ook mee kappen. Ik ga nu video's kijken op YouTube in de tussentijd. En dan zie ik jullie straks. Als alle bestanden zijn overgezet. En dan zie je waarschijnlijk een nog blijere Lucinda. Want dan kan dit ding, deze, die ook gloedje warm is trouwens. Niet de prullenbak in, maar dan kan ik hem als reserve gebruiken. Dat heb ik ook alvast met mezelf afgesproken. Ik heb nu een nieuwe, maar dat betekent niet dat ik die oude niet meer ga gebruiken. Ik ga die oude eerst opsturen, want ik had sowieso een plek nodig om alles over te zetten. Want mijn laptop had het anders niet aangekennen. Daarom deze mooie harde schijf, die nieuwe. Hij is 2 keer zo dik. Ik zal ze straks even langs elkaar leggen, maar hij is 2 keer zo dik. Er zit ook 2 keer zoveel geheugen op, dus op zich niet heel raar. Maar die gaat ervoor zorgen dat alle bestanden in ieder geval safe staan, opgeslagen staan, klaar zijn. Veilig opgeborgen zijn bedoel ik dan. En deze oude ga ik dan gewoon gebruiken voor als ik op reis ga of wat dan ook. Dat ik wel ze op kan slaan en van mijn laptop af kan halen, zodat ik gewoon door kan gaan met editen. Maar dat ik niet elke keer dat grote ding mee moet nemen. En dat ik meteen alles mee moet nemen. Kan ik elke keer ook gewoon een klein gedeelte meenemen. En stel, hij kan gefixt worden. Dan is er niks, dan is het geen probleem. Want dan krijg ik gewoon een gefixte harde schijf terug. Is hij wel kapot, dan krijg ik gewoon een nieuwe terug. Of ik krijg mijn geld terug. Dus, hè? Maar op zich, een reserve harde schijf is helemaal niet zo heel verkeerd eigenlijk. Want ik moet alles nu met USB-stikken doen en alles. Dat vind ik op zich helemaal niet erg. Maar een harde schijf is eigenlijk wel een beetje fijn. Dus ja, ga ik weer met dus. Ik ben ook alweer 5 minuten aan het vloggen. Ik ga nu video's kijken, mezelf vermaken. En tot straks. Oké, mijn bestanden zijn nog niet overgezet. We zijn ook maar amper 20 minuten verder. Maar ik heb net een pakketje binnengekregen. Het pakketje is niet voor mij, het is voor mijn zusje. Mijn zusje is jarig geweest en ze viert haar 21 dinner komend weekend. En heel leuk en aardig allemaal. Fantastisch. Maar we hadden natuurlijk versiering nodig. Maar dat was een heel getrubbel, want we hadden versiering besteld de 2e al. 2 januari, besef. 2 januari besteld. De 7e was het er nog steeds niet. Toen kregen we een mailtje. Toen stuurde ik een mailtje. Ja, we hebben nog steeds de versiering niet. En we vinden het een beetje raar en zo. Ja, we versturen pas de 11e. Dus wij, de 11e. Oké. Okay. En nu met corona en zo komt dat wel op tijd binnen en weet ik het wat. Dus allemaal alternatieven bedacht van mocht het niet binnenkomen. Nu is het pakket vandaag verstuurd. Vandaag bezorgd, nu net bezorgd. Het is zo'n huge doos met allemaal versieringen. En het was echt super leuk, want we hebben dus allemaal leuke versieringen en ballonnen en alles gehaald. En we dachten, oh, vlaggetjes. Vlaggetjes is leuk. Dus we dachten, nou, die driehoekige vlaggetjes die je zeg maar kent, die iedere Nederlander volgens mij in huis heeft met de verjaardag. Wij dachten dat dat zo'n formaat zou zijn. Dus dan heb je ongeveer, hoe hard kan ik hem even vergelijken? De lengte van dit, zeg maar. Dit was dan zo, dan een vlaggetje, zo, zeg maar. Niet groter dan dit. Dus niet groter dan mijn hoofd, eigenlijk gezien. Nou, eigenlijk als deze vlaggetjes misschien wel. Gewoon deze vlaggetjes. Deze grote. En we doen die doos open en we zien in eerste instantie een bord.
Oké, ja, die hadden we besteld. Maar ik had eigenlijk niet verwacht dat die zo groot zou zijn. Dus we doen dat bord omhoog. En we draaien. We kijken even of we alles hebben. En we draaien die vlaggetjes om. Die vlaggetjes waren niet één keer in mijn hoofd. Nee, twee keer in mijn hoofd. En we dachten, oh ja, bij bestellen. Ja, weet je, we doen 10 meter. Dan weten we sowieso dat we overal iedere hoek kunnen hebben. Dus nu zitten we opgescheept met vlaggetjes die letterlijk. Dus ik denk dat deze niet gelogen er 2,5 keer in passen. Dus je hebt daar ook vlaggetjes van de halve muur breed. Ja, als we iets regelen, dan regelen we het goed. Er gaat altijd wel iets mis. Maar dit is wel eigenlijk best wel grappig. Dus we hadden weer even een nummertje. Maar het komt allemaal binnen. Het komt allemaal goed uiteindelijk. Dat zie je nu ook wel. En het is er op tijd. Dus het wordt leuk. Het wordt een leuk weekend. Ik ga me helpen versieren. Ik weet niet of ik erbij ben. Dat hangt een beetje af. Want ik kreeg vandaag een appje. Want ik wilde. Oké, nee, even een verhaaltje. Ik wilde vandaag naar Rick toe. Want ik dacht, nou, dit is de eerste dag dat ik een beetje rustig aan gewoon alles kan doen. Een beetje kan chillen. Een beetje mijn eigen ding kan doen. En uit kan rusten, zeg maar, van de afgelopen dagen, slash weken. En ik dacht, nou, weet je, die kan ik niet beter besteden dan gewoon werk. Dus ik was eigenlijk van plan om vandaag naar Rick te gaan. Dus ik had afgesproken, nou, dan ga ik om 3 uur naar Rick. Heb ik nog van tevoren tijd om even aan mijn verslag te werken en om alles klaar te krijgen. Er is weer een verslag ingeleverd trouwens vanmiddag. En dus daar had ik aan gewerkt. Krijg ik een appje 's middags. Lucinde, ik kan niet komen. Ik zeg zo, oh, hoezo? Wat heb je gedaan? Ja, er is afgelopen weekend iemand bij mij thuis geweest. En die heeft corona, dus nu zit ik in quarantaine. Ik zeg zo, oh, oké. Leuk. Ik wist eigenlijk niet heel goed hoe ik moest reageren. Want ja, ik had eigenlijk gepland om gewoon de hele dag bij Rick te zijn. Dus ja, ik moest me dan maar op een andere manier gaan vermaken, bedacht ik me daarna. Maar ja, dus ik zeg ze, nou, wanneer kan je je laten testen dan? Ja, ik kan me zaterdag pas laten testen. Oké, nog geen probleem, kan. Dus toen was het zo, oké. Dan zit ik gewoon de hele week lekker hier in mijn uppie. Nee, ook met het gezin beneden natuurlijk. Maar ik had gewoon verwacht dat ik hier nu met corona gewoon lekker bij Rick kon zijn. Gewoon gezellig, net voor die tentamenweek. Gewoon nog even rustig. Gewoon nog even rust aan mijn hoofd voordat alle stress weer begint. Ik blame hem niet, want hij kan er natuurlijk niks aan doen. En die persoon die bij Rick is geweest, kan er natuurlijk ook niks aan doen. Maar ja, het is wel een beetje kak. Dus ja, ik ben wel blij dat ik niet meer in contact ben geweest met Rick nadat die persoon dus bij hun is geweest. Zodat ik sowieso vrij ben van corona. Nee, dat zou er nog bij moeten komen. Ik moet even afkloppen. Even afkloppen. Het zou er nog bij moeten komen dat ik in quarantaine zou moeten in mijn tentamenweek. Dan zou ik echt. Ik zou echt gillend gek worden, denk ik. Ik zou echt gaan gillen. Dan zou het niet eens uitmaken of ik nu. Deze tentamenweek wel of niet door was gegaan, dan had ik gewoon al mijn tentamens door mogen schuiven naar T3. T3 is trouwens de volgende tentamenperiode en die is pas in maart. Ik heb al tentamens staan voor T3. En in T3 worden het er ongeveer 3, 4 of zo. Dat scheelt nog. Met mijn herkansing van de afgelopen periode erbij zijn er dus 4. En ik hoop dat dat bij 4 blijft. Misschien meer, misschien minder. We zullen het zien. Dat is helemaal afhankelijk van deze tentamenperiode. Maar ja, dat was dus even wel een zuur appel. Zuurder voor hem dan voor mij. Maar ik baal er zelf ook wel een beetje van. En ik hoop gewoon dat hij negatief is zaterdag. En dat hij gewoon negatief getest wordt. En dat hij gewoon uitleg krijgt. Ja, je bent negatief. Je mag gewoon lekker doen en laten wat je wil. Want anders wordt het dus nog langer. Dat ik hem moet missen. Ja, ik ben dus echt. Best wel, zeg maar, aanhankelijk. En best wel. Ik ben dat type persoon in een relatie die gewoon de hele dag het liefste gewoon op bed wil chillen, wil knuffelen, wil. Gewoon clingy, zeg maar, zoals je het op Engels noemt. Gewoon hangerig, gewoon. Wel op een normale manier hangerig, kan me wel een beetje inhouden, maar. Oh, ik werd gebeld. Jorien heeft me gebeld.
Dus ik ga even hangen. Ik ga even met Jorien bellen en ik zie jullie zo. Ik ga stuk om mij. Ik ga stuk om jou. Ik heb 3,5 A4'tje aan bronnenvermelding. Ja, dat is toch niet... Waarom zou ik daar stuk om gaan? Dat is veel! Ja, maar je hebt zoveel bronnen nodig voor dit verslag. Oké. Ik dacht, die gaat stuk, maar helaas. Nee, gekheid. Ik ben een beetje nuchter. Gewoon. Ik weet niet, ik heb geen energie vandaag of zo. Ik weet niet wat ik heb. Ik heb gewoon tot 1 uur in bed gelegen en alsnog ben ik moe. Bellen met Jorien is altijd leuk. Ze zei, ja weet je, ik ga bellen, want ja, ik heb echt iets leuks. En je staat echt versteld. Maar jullie hebben het zelf kunnen horen net. Ja, bronnenlijst. 3,5 pagina. Achteraf gezien is dat ook best wel lang eigenlijk, bedenk ik me nu. Maar het is een pagina... Ja, maar ze heeft een verslag van 30 pagina's, zei ze net. Ongeveer, dus... ja... En eigenlijk alles wat in dit verslag staat, moest verwezen worden naar een bron. Dus dit was echt een heel pittig verslag. Dus dit was even next level. En daar zijn we het hele jaar mee begonnen. Dus ja, want daar hebben we 2 periodes de tijd voor gehad. Ja, het was een pittig verslag. Ik ga er niks meer aan doen nu. Ja, jawel. Jorien gaat hem nakijken, die van mij. Ik heb die van Jorien net ontvangen, want ze heeft hem net doorgestuurd. En... ja, dan kunnen we vooruit. Gaan we ervoor. Dus we kunnen dit. Ik heb de hele tijd gedacht dat ik het niet kon. Ik kan het. Je kan alles wat je wil. Dus daarom. Mochten jullie trouwens even nieuwsgierig zijn naar dit logo. Dit is het. De band bestaat tegenwoordig nog wel. Nog wel. Ze zouden eigenlijk stoppen afgelopen mei. Hadden ze hun laatste optreden eigenlijk hier in de buurt. Maar ze hebben hun afscheidstournee optreden nog niet gehad. Dus ze zijn officieel nog niet gestopt. Maar ik ben er eigenlijk bij geweest vanaf hun tweede albumtour. Albumrelease trouwens. Dus dat was 2017 of zo. En ja... Ik word echt blij van hun muziek. Tegenwoordig luister ik de muziek ietsje minder dan normaal. Maar nee, af en toe een nummertje doorheen is echt wel heel leuk. Mocht je benieuwd zijn, het is Call It Off. Dus daarom. Ik weet niet of het op de achterkant... Nee, oh, jawel. Het staat op de achterkant. Dus het ziet er misschien heel raar uit dat ik dit doe. Maar kijk. Even beter promoten. Call It Off. Zo. Call It Off. Ze maken een soort van pop-rock muziek. En ze hebben 2 albums released. Eentje 2015 en eentje 2017. En ja, het zit gewoon een beetje tussen pop en rock in. Maar het is wel een leuke band. En ik hou eigenlijk van iedere muziekstijl. En iedere muziekstijl maakt me blij op happy hardcore na. Tuurlijk kan ik naar happy hardcore luisteren hoor. Echt wel, als ik daar iemand behoefte aan heb, dan heb ik er behoefte aan. Maar het zou niet mijn eerste keus zijn. Mijn eerste keus, ik weet niet of ik dat jullie ooit verteld heb, is Nederlandstalig. Ik ben echt Nederlandstalig opgevoed. En dus ook met de Nederlandstalige muziek. En dat maakt me blij. En daar kan ik me zo goed in inleven. En noem een nummer vanaf 2010 tot 2012. En dan ken ik ze allemaal. Misschien ook nog ietsje jonger zelfs. De echte... Klassiekers, die ken ik en die kan ook meezingen. En
sommige artiesten ietsje beter dan van anderen. En op de tweede plaats staat... Ja... Op de tweede plaats staat pop. Want officieel is het Dutch pop. Wat ik dan luister, Nederlandstalig is Dutch pop. Pop. Algemeen dus. En daarna komt denk ik wel een beetje rock. En een beetje de alternatieve vormen. Alternatief vind ik best wel leuk af en toe. Dus ja, daarom dat ik ook naar graspop ga. En ja. Dit is trouwens een thermoskan glazen. Deze heb ik echt al super lang, maar ik heb er net even cola aan gedaan. Geen idee waarom ik dat jullie vertel, maar alsjeblieft. Alsjeblieft voor de informatie. Ik ben ondertussen heel even een van mijn documenten, van mijn verslagen aan het openen. Ik moest namelijk wet en regelgeving doen. Ik weet helemaal niet of ik het goed verwoord heb, maar alles staat vermeld. En ik wilde heel even overlezen, want na vanavond hadden we besloten dat we nog niks aan meer aan gingen doen. Ja, morgen nog een meeting. En dan zou eigenlijk alles klaar zijn. Dus we zullen zien. En we zullen het meemaken. Oh ja, ook nog heel even. Ik heb trouwens het telefoongesprek van Jorien versneld. Ze wilde namelijk niet in beeld. En ik heb het ook niet in beeld gedaan. Ik wilde er heel even in beeld doen, maar dat wilde ze zelf niet. Dus daarom dat ik dat stuk geknipt heb. Daarom dat er misschien wat stukken geknipt zijn in de timelapse. Ik doe geen mensen in beeld die dat niet willen. En ja, daar, dat respecteer ik als ze dat de ene keer wel willen en de andere keer niet. Dus ik geef het gewoon elke keer aan als ze in beeld zijn en hoe en wat. En als ik aan het vloggen ben. En mocht ze dan zeggen, ja vandaag even niet, dan is het vandaag even niet. Vind ik helemaal prima. Dus ik heb wel gezegd, is het goed als ik een timelapse maak? En toen zei ze, ja is goed. Dus daarom heb ik wel een timelapse gemaakt, maar... Dan is ze dus niet te horen, maar dan is alleen mijn bewegingen te zien. En te zien dat ik aan het praten ben. Tuurlijk krijg ik ook reactie terug, natuurlijk. En ik heb altijd zoveel lol met Jorien. Jorien is echt geweldig. Dus zij houdt me op de been. En andersom ook. Dus dat is top. Ik heb echt vrienden om me heen die me op de been houden. En die eigenlijk bijna net zo gek zijn als dat ik ben. Ik denk dat niemand aan mij kan tippen, maar ze komen vrij dicht in de buurt. En al deze mensen ken ik al best wel lang. Op Jorien en Alicia na nu. Ken ik de rest 5 jaar of langer. Ja, 5 jaar of langer. Dus ja. Gabi ken ik zelfs al sinds groep 3 van de basisschool. Dus toen was ik 7 of zo. Ja, je moet me uittellen. Luc, waar ik gisteren was, ken ik vanaf de eerste klas van VMBO. Dus toen was ik 12. Tik nog niet de 10 jaar aan, maar... Jawel, tikt wel de 10 jaar aan. Ik ben gewoon 22. Tikt wel de 10 jaar aan. Kijk, dat is een lucidewerking zo. Ja, 10 jaar. Afgelopen jaar. En we hebben eigenlijk de traditie om altijd bij een lokaal... restaurant hier in de buurt te eten als verjaardagscadeau voor de ene voor de ander. Dan hoeven we tenminste niet elke keer een cadeau te kopen, want we zijn echt slecht in cadeaus kopen. Maar dat is natuurlijk afgelopen jaar niet doorgegaan. Dat is een jaar ervoor niet doorgegaan, want toen hadden we het veel te druk met van alles en nog wat. Dus we hebben wat in te halen straks als corona voorbij is. Maar dan hebben we ook vooruitzicht. Ik ga nu heel even verder met mijn verslag, want anders ben ik het weer aan het uitstellen. En ik heb vandaag al heel veel gedaan. We'll be right back.
Ja, ik ben een beetje raar, maar elke keer als ik video's aan het kijken ben en ze hebben gewoon een leuke intro en ze hebben gewoon een leuk intro muziekje, dan zing ik altijd mee. Of dan meme ik mee. Ik zing niet mee, maar ik meme mee. Dus ja, daarom dat je me helemaal tekeer ziet gaan elke keer als ik een nieuwe intro zie. En ze hebben gewoon van die catchy intro's. Gewoon een beetje zang, een beetje oké. Dus ja, daarom. Ik heb niet zo'n catchy intro nummer. Ik hoorde laatst wel mijn intro nummer, aangezien het gewoon uit de studio is van YouTube, ergens in een andere video. Dus ik dacht, hey, dat doetje, dat ken ik. Maar ik kon het even niet plaatsen, dus ik voelde me echt heel dom. Maar inderdaad, mijn deuntje komt gewoon uit de YouTube studio. Is gewoon uit de bibliotheek gegeven door YouTube zelf. Zo van, hier, plug het in je video. En zeker voor beginnende YouTubers en zo. En ik vond het zo leuk, deuntje, dat ik dacht, nou, leuk deuntje voor de intro, dus daarom. Maar ik blijf altijd meezingen. Of mee, nee, niet meezingen, mee neurien, mee mimen, mee gebaren, zeg maar, met mijn mond. Met de intro nummers en dan is het gewoon leuk. Dan heb je een beetje een leuk gevoel elke keer als je een video start. En dit zijn leuke video's, dus daarom. Het is ondertussen bijna 12 uur. Ik wil je bedanken voor het kijken. Hopelijk heb je genoten van de vlog vandaag. Is dat zo? Wil je dan heel veel met een blauw duimpje omhoog? Druk even op de rode knopje beneden. En druk even op het belletje. Want het geeft meer te horen als ik een video upload. Sorry voor de slechte belichting. Maar het is avond. En ik kan niet opeens te groot licht aan doen. Want hoort iedereen hier in huis wakker. Dus morgen ben ik weer bij met een nieuwe vlog. En hopelijk geniet je van alle vlogs die nog komen gaan. Doeg!